De heksenring. Wist nog dat Wieke Wrotmoe juist samen in een heksenring van paddenstoelen stapt weer? En daarna wie is het er net meer? Bij Boeloe zou omke Willem ophellen. Op uw wachtje, heer. En Sipke moest wachtje bij de paddenstoel. Maar ja, daar wist ik wel hoe dat zit, maar wachtje. Correct. Wachtje, het wordt het altijd lang. Nou, wat wordt het dat lang? Het is vast al een oerelien dat bij Boeloe voortgaat om Omke Willem op te halen. Misschien kan Omke Willem net vinden. Of is er wat oorsbad. En ik zit hier maar te zitten. Het wordt echt nou heel mistig. Nou, dat is weer vanzelfs. De deze kon goed opzetten. Straks laten ze mij hier zitten. Nou, dat gaat net terug. Wacht, serieus. Ik stap even in die heksenring. Zei Sipke flink. En hij neemt een stap. Hopla. Voort is er. De ruimte is leeg. Maar Sjugnoris, waar is er heengegaan? Hier. Roept Ruud. Ik ben op hetzelfde plak steenbleun. Maar de vrouw is verloren. Hij stiert in een ring van bloemen. Wat is het je mooi. Oh, en het roet zo lekker. Nou, dat is je dat ik wie vind ik in. Hij rent tussen de meest grutte en mooie bloemen terug. Goh, wat een grote bloemen. En Joris, wat een flinters. Als de hekserie er is, zou ze dan extra groot wezen? Sipke begint nou te roepen. Wieke, waar bist u? Wieke, waar bist u? Wieke. Miauw, Wieke. Ja, die rent hierin om. Dat is weer. Miauw, een portretloze meisje van Wekje. Miauw, maar wat doet u hier? Jannie, hoe komst u hier? Wie bist ik in de paddenstoelen rond te steen hier? Miauw, ach nee, jongen. Poezen hadden ze ook net nodig. Wij bij jou is overal en nemen. Dus knollen vrouwen in, snapst wel? Miauw. Nee, Zei Sipke. maar het is wel mooi dat ik deze zocht. Volgens mij naar Wieke brengen. Nou, zou Jannie Sipke bij Wieke brengen? Dan wordt dat toch net eerder als morgen. Denk. En vooruit lekker sliepen.